Vandaag heeft het Oosten ziekenhuis in Suriname, en dat is het Zeeland ziekenhuis, heeft vandaag hun nieuwe afdeling, radiologische afdeling, in gebruik genomen. We zijn met dit project eigenlijk vorig jaar januari begonnen. Toen hebben we de bestelling geplaatst voor het groot apparaat hier. Dat is een doorlichtingssysteem dat All Delft BV uit Nederland heeft geleverd. Het is een assemblage dat in Frankrijk zich heeft voltrokken, want je moet het apparaat op maat bestellen. En bij de bestelling bleek al gauw dat de hoogte van het plafond niet berekend was op de grootte van het apparaat. Dus daar moesten we dan weer bouwkundige aanpassingen plegen. Maar hier was er dus een apparaat uit een grant van de Japan Grant. Dat heeft jaren haar diensten bewezen, maar het is ook uit de tijd en uit de digitale wereld is dat niet meer te doen. Dus hebben we een hele moderne, sophisticated, bijna robotic doorlichtingssysteem hier staan. U ziet het, een Canon van Canon, All Delft. En dat hebben we hier vanaf september staan. En het heeft misschien 6 tot 8 dagen geduurd om te installeren en proef te draaien. Maar dus eigenlijk vanaf oktober is hij al in functie. We hebben in december het bouwkundig gedeelte met alle apparatuurinstallatie dus afgerond. En hebben we toch even gefocust op de processen. En dan is vandaag de opening van onze getransformeerde afdeling van röntgen naar radiologie in Slaans Hospitaal. Vroeger hadden we dus een röntgenapparaat dat eigenlijk voor meer röntgenfoto's ging maken. Dit kan hiermee ook natuurlijk op geluidsopnames doen van andere vitale organen binnen het lichaam van de persoon. Ik weet dat bijvoorbeeld de intensivist met dit apparaat feilloos een tunnellijn voor een dialysepatiënt kan inbrengen. Dat eigenlijk minutieus kan aangeven waar het naartoe moet en hij op die scherf, gewoon op die monitor kan zien waar hij die lijn naartoe brengt en dan de precisie eigenlijk in het vak daarbij gemoeid is. Dus het is een heel geavanceerde apparaat waarmee multifunctionele bedieningen kan hebben. Dus dat is de kwaliteit van dit apparaat. Hij is in alle standen beweegbaar, dus kan staand, liggend, kantelbaar dus in alle hoeken en je kan er dan natuurlijk heel veel mee. De meeste foto's moeten ook in een staande houding gemaakt worden, dus het apparaat staat en hij beweegt en ook die scanner daar die kan in verschillende richtingen, dimensies aangebracht worden. Dus we hebben eigenlijk die hele afdeling compleet vernieuwd. We hebben ook natuurlijk 2 Siemens Echo apparaten ietsje verderop staan. We hebben hiernaast een mobiele röntgenapparaat staan dat met die one-statief dat nog steeds als backup kan dienen en dat is ook van All Delft. Dus al bij al op het niveau waarop wij de zorg moeten verlenen als afdeling radiologie voldoet dit eigenlijk al ver boven de norm zelf. We hebben bewust niet geïnvesteerd in CT-scan en MRI's, want die functies zijn in het academisch ziekenhuis al aanwezig en heel dicht bij huis in het RKZ hebben we al een CT-scan staan. Dus vanwege de afstand hebben we dus nog geen plannen om in het Slaans Hospitaal een CT-scan te plaatsen. Want we hebben neurologie hier niet echt op een consulentenbasis. Dus wij zijn primair ook moeder- en kindzorg. We hebben interne geneeskunde, chirurgie en de hoofddisciplines, kindergeneeskunde, die hier zijn ondergebracht. Die volstaan eigenlijk met de investering die wij nu hebben gepleegd in onze afdeling radiologie. Dit is een onderdeel van de vernieuwing van diagnostische faciliteiten. Het is een van de 11 speerpunten van ons beleid. En in navolging van de afdeling radiologie zijn we dus al nu ver gevorderd met de uitvoering van het project vernieuwing van ons laboratorium. Daar hebben we dus de meeste apparatuur al gekocht. Een deel is al binnen en een deel ook van de koelkasten en de vriezer is er al opgeslagen. We moeten dus die afdeling verhuizen naar een andere locatie voor 6 maanden. En dan op de bestaande plek een totale nieuwe vernieuwde lab vanuit de grond te stampen. Waarbij dus tegen begin 4e kwartaal van 2020 een state-of-the-art laboratorium zal verrijzen voor Slaans Hospitaal, waarbij dus real-time
die analyses kunnen maken en eigenlijk digitale resultaten snel kunnen versturen naar de zorgvragers, de zorgverleners en iedereen die hier voor een labbepaling komt. En natuurlijk een breder assortiment aan labbepalingen. Op dit moment zijn we dus afhankelijk van labverrichtingen van MedLab, van het RKZ, van het Academisch Ziekenhuis en, het, en andere van de universiteit, dus MWI. Dus Slaans willen een groot deel van deze labbepalingen in eigen huis hebben, want het kost ons geld om die outsourcing te doen. En natuurlijk zijn wij met die vernieuwingsslag bezig. Daarnaast zijn we bezig met vernieuwing van ons beddenhuis. Ik zeg vernieuwing, dat is reconditionering. We willen binnen de oude structuur toch die kamers vernieuwen. Het plafond omlaag, de wanden vernieuwen, vloerbetegeling. We hebben pas tweedehands gereconditioneerde bedden uit Nederland voor de eerste etage. Dat waren 50 bedden die we vorige week hebben geplaatst. De bedoeling is dat we ook de tweede etage voorzien van nieuwe bedden in een korte tijd. Daarnaast hebben we voor donorfinanciering compleet ingediend de bouw van een nieuwe OCA. Met 3 operatiekamers, maar natuurlijk ook alle andere ruimtes en faciliteiten die een OCA op dit niveau moet hebben. Want we hebben hier rond de 3.500 tot 4.000 OCA ingrepen per jaar. De straat.